Ben jij je bewust van je stem? En heb je eigenlijk wel in de gaten hoe belangrijk jouw stem is voor het uitvoeren van je vak? Misschien denk je nu, ja zeker wel, ik merk dat mijn stem niet altijd goed meewerkt. Of je denkt nu, nou mijn stem dat is geen probleem, die doet het altijd wel. In beide gevallen wil ik je uitnodigen om deze cursus te volgen over gezond stemgebruik voor de klas. Waarin je meer achtergrond over stem krijgt, fijne oefeningen over houding, ademhaling en het op de juiste manier gebruik maken van je stem. Zo weet jij waar je nog aan moet werken om ervoor te zorgen dat het spreken en of zingen voor de klas gemakkelijker gaat of juist goed blijft gaan. Ook heel belangrijk. Of waar je op kunt letten als je stem het even wat minder goed doet en je dus de nodige stemzorg toe moet passen. Een cursus vol informatie en oefenvideo's. Doe je mee?